Goeie. Wie binnen hier in de wedstrijd bij momenten? Want zaken. Ik ben hier bij zaken, hè? Die rent wat sneller dan ik, hè? Want wat is het haast weer? Valentijn. En? Ik ben dus bijna jeetje. Dus eigenlijk nog 2 cadeautjes, Helly. In je bent voor Valentijn Ja. en in je voor Hayidje. Ja. Ja. Wist al wat? Hier woont in de Holle, toch? Ja, in een denkje. Dat ik nog Ja. niet steeds. Oh, dat is net steeds. En wie maakt nog een kaartje haar voor een poppen die is bijna. Een vriend van aan poppen kregen. En nog een kaartje van je dit circus. En jongens, dat hadden hier al, hè? Dus wie slag je vast? Wie neem je mij? Shoppen voor Bente, voor Valentijnsdag en voor Hayidje. Let's go. Zullen we eerst in de Watersgold hoeken? Ik denk dat de site ook wel leuk vindt. Ik waar ik nog wel een bistruinen. Ja. Hoe is het eerst om zo'n ding, vind ik? Oh ja. Oh ja. Ik had zelf die. Ja. We kennen dezelfde dan. Ja, was toen worst. Maar Die had ze toen inderdaad. ze zijn alle heel schattig. Ja, ze zijn heel schattig.